Hallo lieve mensen en welkom bij Misani Yousani. Mijn naam is Leontien Vreken en ik heb een mening. Ik heb vandaag twee gasten. Te beginnen met Milad Ebrahim. We gaan het hebben over politiek actief zijn. Over politiek actief zijn, jawel. En ik heb Dolores Hart straks hier bij mij zitten. Het wordt weer een hele leuke Misani Yousani. Lieve mensen, mijn eerste gast van vandaag is Milad Ebrahim. Milad is ondernemer en jurist en daarnaast ook mensenrechtenactivist. Hij komt absoluut op voor de rechten van vrouwen. Hij komt oorspronkelijk uit Afghanistan, is dus een Nederlander met een migratieachtergrond. Een van de mensen die Nederland groot maakt. En Milad, hartstikke fijn dat je hier bent. Welkom. Dankjewel, blij dat ik hier mag zijn. Milad, ik had het net over het feit dat jij geboren bent in Afghanistan, maar je bent er niet getogen. Vertel, hoe is dat gegaan? 28, 29 jaar geleden, toen de tijd was mijn moeder minister van Vrouwenzaken in Afghanistan, wat ze nu Vrouwenzaken noemen. Ze was voor een officiële staatsbezoek in Europa, in Duitsland om precies te zijn. En dan viel de toenmalige Afghaanse staat in de handen van de Taliban. Lang verhaal kort, wij kwamen naar Nederland en met ons nieuwe leven hier te beginnen. Ik ben hier in Rotterdam naar school geweest, Starrenburg in Rotterdam-West. Ja. En daarna naar Nieuw-Rotterdam en Wolfert van Borselen, waar ik mijn bijna gymnasium heb gedaan. Mm-hmm. En daarna heb ik een paar jaar in Londen gewoond om te werken, om een paar projectjes te starten en nog een paar andere dingen. Daar ben ik ook afgestudeerd en mijn bachelors en masters heb ik daar gehaald. En sinds 2020 woon ik weer in... Sinds 2020 woon je weer volledig in Nederland? Oké. Ja, klopt. Nu weet ik van jou dat je politiek actief bent. Mm-hmm. Wij zijn vriendjes. Wij zijn vriendjes. Vertel, waarom ben jij politiek actief? Nou, waarom ik politiek actief ben, is omdat ik het echt heel erg belangrijk vind om voor een bepaalde set van normen en waarden en voor de standpunten waarin ik geloof, om daarvoor op te komen. Want je kunt wel van veraf dingen gaan bekritiseren, maar als je daar echt niet aan meedoet om dingen te veranderen, om je standpunt daadwerkelijk te realiseren, dan vind ik wel dat je dan wat minder kritiek mag hebben als je niet mee probeert te doen. Oh, je bedoelt dus iedereen die niet naar de stembus gaat, iedereen die zich niet inzet voor de maatschappij en om beleid beter te laten maken, moet gewoon even zijn mond houden. Is dat wat je zegt? Dat is ook iets wat ik zeg, maar tegelijkertijd, mijn achtergrond leert me ook dat het eigenlijk een luxe is om te mogen stemmen en om mee te doen met de politieke processen. Er zijn miljarden mensen op aarde die heel erg graag mee willen doen aan democratische processen. En om zich kandidaat te stellen bijvoorbeeld, of om mee te doen met een politieke partij, of überhaupt zelf een politieke partij te beginnen. Ja. Maar ze kunnen dat niet doen. Nee, hier in Nederland mogen we dat doen. Ja. De grondwet geeft ons de mogelijkheid. En iedereen moedigt ons ervoor ook aan van, hey, ga stemmen, doe mee, kom lekker meedoen. Wil je een politieke partij oprichten, krijg je subsidie van de staat. Wil je politiek actief zijn, wij gaan voor je applaudisseren. Je mag je mening gewoon uiten. Dat is eigenlijk historisch gezien ook een enorme luxe. Ja. En daar moeten we enorm gebruik van maken. Want maak je er geen gebruik van, dan gaat het ook een beetje vallen. Dan hou je het over een paar jaar ook niet meer. Je moet het meer zien als voedsel die je koopt bij de supermarkt. Maak je er geen gebruik van, dan zit er altijd een expiry date op, een verloopdatum. Dus, eten heeft een bepaalde houdbaarheidsdatum en eigenlijk zeg jij, onze rechtsstaat, onze democratie heeft dat ook. Nou moet ik heel eerlijk zeggen, dat zie ik nu ook wel gebeuren. Klopt. En we willen graag, wat ik graag wil, lieve mensen. Ik wil heel graag mensen mobiliseren om politiek actief te worden. Jij bent dat. Hoe word je in Nederland politiek actief? Vertel, hoe is dat voor jou gegaan? Eigenlijk een hele leuke ervaring. En tegelijkertijd was het ook een soort van mijn plicht om mensen die normaal gesproken niet naar de stembus gaan, om hun aan te moedigen van, ik ben zelf hier persoonlijk ook niet geboren. En ik mag meedoen.
En ik heb mezelf kandidaat gesteld. En dat was ook het hoofdreden van waarom ik mezelf kandidaat heb gesteld. Van, joh, ik ben hier niet geboren. Want heel veel mensen met migratieachtergrond denken van, verkiezingen, weet je, meedoen met de verkiezingen, dat is eigenlijk een beetje meer voor de autochtone bewoners van Nederland, weet je. Dus daar hebben wij niks mee te maken. Wij gaan ook niet stemmen. Ja. Wat ik eigenlijk wou doen is van, weet je, ik heb mezelf kandidaat gesteld en ik lijk op jullie. Ja. En ik heb gebruik gemaakt van mijn rechten. Jullie kunnen het ook doen. Ja. En ik heb heel veel brieven, e-mails en Facebook en Instagram berichten gekregen van wat leuk dat je dat gedaan hebt. Ik wil mezelf later ook kandidaat stellen, wellicht voor een andere partij waar ze lid van zijn. Heel erg goed, maar ik heb wel heel veel berichten gekregen van ik voel mezelf ook gemotiveerd om mezelf kandidaat te stellen. En ik vind ook bepaalde dingen, ik heb ook bepaalde standpunten. En dat geeft mij ook een stukje voldoening. Oké, en wat betekent het dan als je politiek actief wil worden? Jij zegt kandidaat stellen, hoe werkt het? Want volgens mij moet je in Nederland eerst lid worden van een politieke partij. Klopt. Dus je gaat eerst uitzoeken van welke politieke partij wil je lid worden. Welke partij past bij jou en bij jouw normen en waarden. Dan word je lid van een politieke partij. Klopt. En vervolgens, dan ben je lid. En dan, wat gebeurt er dan? Nou, als je lid bent, kun je bijvoorbeeld, heb je heel veel mogelijkheden om mee te doen. Bijvoorbeeld, je kunt lid worden van verschillende themagroepen die zich bezighouden met verschillende onderwerpen. Okay. Je hebt de themagroep mensenrechten. Je hebt bijvoorbeeld een vrouwenrechten themagroep, Midden-Oosten, noem het maar op. En daar kun je gewoon, Oké, dus je wordt lid van de themagroep. Je kunt ook er zijn ook heel veel bestuursfuncties waar je lid van kunt worden. Ik was een tijdje bestuurslid van D66 in Zuid-Holland. Daar kun je ook je talent, waar je goed in bent, inzetten voor je idealen. Ja. Dus ik heb een beetje ervaring met marketing en PR. Dus ik werd lid van, ik kreeg portfolio strategische communicatie en marketing. En dat is ook een beetje leuk, dat je je eigen talent kunt inzetten en je eigen kundigheid kunt inzetten voor je politieke idealen. En als ik nou zeg, ik ben een kijker en ik zeg, ja, maar ik wil helemaal niet in een gemeenteraad of lid worden van de Provinciale Staten. Wat is er dan? Wat kan je dan doen? Zoals ik al zei, je kunt ook er zijn verschillende bestuursfuncties waar je lid van kunt worden. Je kunt lid worden van de lijstadviescommissie. Wat is een lijstadviescommissie? Dat noem je zo? Nou, lijstadviescommissies, dat is eigenlijk een commissie die eigenlijk de leden adviseert van oké, we hebben veel kandidaten die zich kandidaat willen stellen voor of bijvoorbeeld voor de gemeenteraad of voor de provinciale staten of wat dan ook. En wij gaan even jullie adviseren van op basis van de kundigheid van de kandidaten. Wij gaan jullie adviseren van wie waar eigenlijk moet komen, want wij hebben die controle al gedaan. Oké, dus de volgorde van de lijst, dat is waar een lijstadviescommissie over gaat. En dat kan je dus ook doen als je lid wordt van een politieke partij. Kan je ook op die manier je inzetten om een bijdrage te leveren aan de democratie in Nederland. Ja, klopt. Okay. Wat is jouw afsluitende boodschap aan de kijker thuis? Het is echt, mag ik de camera aankijken of moet ik... It's all yours. De kijkers, maak gebruik van jullie democratische rechten. En enorm belangrijk dat jullie gaan stemmen. Want als je niet gaat stemmen, dan komt je recht om te stemmen misschien straks komen te vervallen. Te vervallen? Stemmen, dan geef je de macht aan de niet-democratische krachten. En die gaan ervoor zorgen dat je over 10, 20, 30 jaar niet meer mag stemmen. Ja, nou ja, wat ik jou hoor zeggen is, er zijn gewoon rechtsextremistische partijen en krachten bezig in de maatschappij aan zich. En inderdaad, als er wordt gesneden in de rechten van de ene groep, dan zal de volgende groep daarna volgen en de volgende groep daarna, totdat er op een gegeven moment niemand meer is om te gaan stemmen, want dan zitten we niet in een democratie, maar in een dictatorschap. Dat is dan waar we mee te maken hebben. Milad, dank je wel. En dank je wel voor deze wijze woorden. Dank je wel voor de uitnodiging.
mensen, laten we beginnen met een woord dat sommige mensen nerveus maakt. Reparatory justice. Je ziet ministers al zweten zodra het valt. Rustig maar. Niemand komt vanavond je pinpas halen. Want dat is meteen het grootste misverstand wat er leeft onder ook nazaten van de tot slaafgemaakten. Dat je een zak met geld gaat krijgen. Maar dat is niet het geval. Het gaat over erkenning, excuus en reparatie. Dat zijn 3 woorden waarvan de eerste 2 gratis zijn. En wat blijkt nou? Dit is geen Nederlandse discussie. Het speelt wereldwijd. De Verenigde Naties riepen een nieuw decennium uit. Het tweede internationale decennium voor mensen van Afrikaanse afkomst. Van 2025 tot 2034. En erkenning, gerechtigheid en ontwikkeling, dat zijn de thema's. En herstel staat daar nadrukkelijk in. En dat brengt me bij 1 juli. Kitty Kotti. De ketenen gebroken. De dag dat in 1863 de slavernij werd afgeschaft. Ook al weten we dat de tot slaafgemaakten daarna nog 10 jaar moesten werken. Want de plantage-eigenaren moesten gecompenseerd worden. Wat is nou mijn stelling? Mijn stelling is 1 juli hoort een nationale, officiële, vrije dag te zijn in het Koninkrijk der Nederlanden. Ja, in heel Nederland. En ik weet wat sommigen denken. Alweer een vrije dag voor een specifieke groep. En daar zit precies de denkfout. Want dit is geen Surinaamse feestdag of een feestdag voor de nazaten van tot slaafgemaakten. Dit is Nederlandse geschiedenis. Net zo Nederlands als 4 en 5 mei. We hebben een dag waarop we stilstaan bij de gevallenen, de dodenherdenking. En we hebben een dag waarbij we de eigen bevrijding vieren. Logisch. En dan is er echt geen enkele reden te bedenken waarom de dag waarop een ander deel van het Koninkrijk werd bevrijd, om die niet te vieren. Dus laten we gewoon ervoor zorgen dat 1 juli overal een officiële vrijdag is. En nee, niet mensen de keuze geven. Het is namelijk een dag van ons allemaal, want het is een gedeeld verleden en een gezamenlijke toekomst van ons allemaal. En dan is er toch nog iets wat mij dwars zit deze week. Ik heb namelijk lang gedacht dat een witte huid een soort verzekering is. Een privilege dat je beschermt. Maar toen keek ik naar Belfast. Daar trokken deze maand gemaskerde mannen van mensen, groepen, van deur tot deur op zoek naar immigranten. Ze staken huizen in brand. Mensen werden dakloos. Een baby moest worden gered. De kranten noemden het, en ik gebruik deze woorden niet graag, maar het is wel zo, een pogrom. In Europa in 2026. En wie werden er aangevallen? Oegandese zorgverleners, een Roma-gezin en een Oekraïens gezin. Sta daar even bij stil. Een gezin uit Oekraïne. Mensen die in heel Europa nog kort geleden met vlaggen aan de gevel werden verwelkomd. En ook hun huis ging in vlammen op. Blijkbaar is het niet je pigment dat je beschermt. Het is of je bij de dominante groep hoort. Wit zijn redden de Oekraïners niet. Nee, het privilege zit niet in je huid. Het zit in je lidmaatschap. En een lidmaatschap kan worden ingetrokken. Maar op 13 juni stond het grootste antiracisme-protest dat Belfast ooit zag. Stond het op de straat, duizenden mensen. En voor elke deur die werd platgebrand stonden 1000 mensen op om te zeggen Together against hate. Want jullie racisme is geen patriotisme. En dat is wat er in de wereld gebeurt onder het mom van patriotisme. Maar we zien wat er in de wereld gebeurt als het gaat over democratische staten, is het rechts tegen links. En dit zegt mij, wij moeten ons blijven uitspreken. Wij moeten blijven opstaan en vechten voor democratie. Voor de mensenrechten, voor gelijkwaardigheid. Misani, Yusani. Lieve mensen, zoals ik al eerder heb aangekondigd, heb ik Dolores Hart als gast. Een zeer veelzijdig iemand. Ze is moeder van 5 kinderen. Werkt onder andere ook als cateraar. En ik kan zeggen, het eten was heel erg lekker. En ja, inderdaad, weer een vriendinnetje van mij die hier aan tafel komt zitten. Naast dit werkt ze ook nog in de jeugdzorg. Voornamelijk met tienermeiden en tienermoeders onder de 18 jaar. Ze zit in verschillende besturen, waaronder gedeeld verleden, gezamenlijke toekomst. Heel erg belangrijk als we het hebben over Kitty Kotti, wat hier nu ook aan zit te komen. En ze zit ook in de raad van bestuur van KIK, een jeugdzorginstelling. Zeer veelzijdig persoon. Ze heeft mij gebeld van Leontien, ik wil heel erg graag iets vertellen. En ik denk, nou, dat kan. Dus hier is ze, Dolores Hart. Goeiedag. Welkom, fijn dat je er bent. Ja, leuk om hier te zijn hoor. Yes. Ja. Nou, vertel. Je wou het hebben over de diaspora en hoe zij zich zouden moeten verhouden tot het thuisland.
Ja, het zou toch echt wel fijn zijn als er meer bemoeienis zou zijn vanuit de diaspora met het thuisland. En wat betekent dat, meer bemoeienis? Betekent in de loop van de tijd hebben de mensen zich toch wel hier gevestigd en hebben ze het thuisland eigenlijk achtergelaten. Terwijl ze dus wel nu op dit moment kinderen hebben die geïnteresseerd zijn in het thuisland. En de kinderen die daar dus aankomen vinden dat ze dus eigenlijk te weinig hebben meegehad van de mensen die zich in de jaren 70 en daarvoor hebben gevestigd in Nederland. Ze zijn vrij Europees opgegroeid en ze moeten dus zelf eigenlijk al hun onderzoeken doen om dus eigenlijk meer te weten van hoe zit het met de kant waar we vandaan komen. Ja, en je ziet heel veel van de jongeren de inheritance doen. Het onderzoek naar de stamboom. Ja. Om dus eigenlijk te kijken van, wat zit er allemaal in mijn bloed? Ja, DNA, hè? Dus je ziet DNA-onderzoek, ja. zie je dat er gedaan Ja. wordt. Ik zie ook veel reizen naar Reizen, Ghana, hè? ja. Black Heritage Ja. reizen. Yes. Ja, want het blijkt dus wel echt nu, zoals jij aangeeft, blijkt een enorme ontwikkeling te zijn dat die 20, 30-jarigen inderdaad op zoek zijn naar hun roots, op zoek naar de black identity. Yes. Ik zie ook een heel groot zelfbewustzijn, wat het betekent om zwart te zijn Ja. en om dat uit te dragen. Maar hoe zouden ze dan meer moeten betekenen voor dat thuisland? En het thuisland is dan Suriname of de Antillen, Ghana, Kaapverdië, Kaapverdië. en zo. Ja. Ja, hoe zouden ze meer kunnen betekenen? Eigenlijk zeg ik dan van, de diaspora is natuurlijk verdeeld, hè? Mhm. Je hebt natuurlijk de vroegere generaties en de generaties die er nu zijn. En de generaties nu, die hebben veel minder binding, maar die hebben veel meer kennis, om het zo te zeggen. De ontwikkelingen in de loop van de tijd zijn eigenlijk ontzettend groot geweest. En ze zouden eigenlijk die kennis een klein beetje terug moeten kunnen brengen. Alleen ze hebben vaak het probleem als ze daar komen, dat ze dus dan merken dat ze dus echt tussen twee culturen zitten. Ja. Ze zitten tussen bijvoorbeeld de Europese cultuur en bijvoorbeeld de Surinaamse cultuur. Ja. En dan zeggen van ze hadden een dosis kunnen meekrijgen van de Surinaamse cultuur, van hun ouders zelf. Die hadden ze kunnen voorbereiden op wat ze daar konden zien. En ook kunnen aangeven dat de verwachtingspatronen die ze vaak hebben veel te hoog zijn als ze daar naartoe gaan. Ja, je moet eigenlijk zelf mee ontwikkelen. En je moet niet bij iemand thuiskomen en dan meteen de regels neerleggen. Maar je moet gewoon eigenlijk je aanpassen in zo'n woning. Dus dat zou ik dus eigenlijk vind ik dat gewoon heel belangrijk. En heel veel ouders hebben al zoiets van, de kinderen redden het wel allemaal zelf. Maar de kennis die ouders hebben, dat is gewoon ontzettend groot. Het is nog steeds zo dat van de ouderen kunnen we gewoon veel leren. En de geschiedenis ligt ook bij hun. En we hebben met name orale geschiedenis. Ja. En niet wat ze in hele andere culturen hebben, geschreven geschiedenis. Dus we moeten het wel hebben van de ouderen. Ja, maar eigenlijk wat ik jou nu hoor zeggen is, jij hebt het over verschillende generaties. Kijk, mijn moeder is in 1971 naar Nederland gekomen, als 19-jarig meisje. Ik ben hier in Nederland geboren. Ik ben half Nederlands, half Surinaams. Maar er zit een generatie boven mijn moeder. Hè? Dus mijn oma en opa, die niet meer hier zijn. En nu hebben we het dan over de 20, 30-jarigen. Eigenlijk de generatie onder mij. Juist. Of eigenlijk 2 generaties onder mij. Dus waar zit nou de rode draad? Waar hebben we het over? We hebben het eigenlijk over, kijk, de alleroudste generatie die net hier was gekomen, die had nog echt wel een band met Suriname. Die had ook nog veel familie daar. Belde ook constant. Als het ging, gingen ze daar ook nog naartoe. Ja, en vertelden ook nog wel aan de kinderen van het een en andere. Vervolgens kregen we de volgende generatie die dan wel van hun ouders wat had gehoord. Maar het niet meer echt belangrijk vond om het door te geven aan de kinderen. Waardoor dus de generatie waar jij en ik in zitten eigenlijk veel minder binding heeft gekregen met Suriname. Ja. En nu zien we dan de explosie van de kinderen, de jongeren die dan heel graag onder ons, wel het een en ander willen weten. En dan denk ik van er is een generatie gemist, om het zo te zeggen. Ja, en als je ook praat met heel veel van onze generaties, zeggen ze ook van, we zijn misschien 1 keertje terug geweest naar Suriname of we zijn helemaal niet eens geweest. Ja.
En dat is eigenlijk jammer, want het is gewoon een mooi land. Suriname. Het heeft gewoon potentie. En nu zeker, we hebben natuurlijk regeringen gehad waarmee we niet zo blij waren. Maar er zijn nu weer nieuwe opportunities. En de jeugd van nu, die gaat voor opportunities. Die blijft eigenlijk niet zitten hier in Nederland. Die wil ergens naartoe. En dan zou het toch echt mooi zijn als ze dus ook een opportunity zien in zo'n land. Waar ze dus eigenlijk de roots eigenlijk ook hebben. Omdat hun ouders daar vandaan komen. Oké, maar wat is nou je oproep aan de kijker van Misani Yusani? Wat is de boodschap die je wilt meegeven? De boodschap die ik wil meegeven is... verbind je kinderen toch zoveel mogelijk met hun verleden. Ja? Mm-hmm. Geef ze wat normen en waarden mee. En geef ze het geduld mee om weer te herkennen. Het geduld mee om te herkennen en dat een cultuur anders kan zijn. Mm-hmm. Ja? En als je daarin wil groeien, dat je daar de tijd voor moet nemen. Je ziet dat sommige jongeren denken, oh, nu ben ik black. En dan gaan ze helemaal over... Maar dat werkt ook niet als je in Suriname komt, want je bent gewoon eigenlijk Europeaan. Als je in Suriname komt, hier in Nederland ben je Surinamer, dus je zit ergens tussen en daarom ga je eerst mee moeten dealen voordat je eigenlijk een verandering ergens kan brengen. En dat moet je ouders je eigenlijk heel goed meegeven. Ze moeten je gewoon die informatie geven, ze moeten gewoon het geduld hebben, want ouders hebben ook niet geduld als jij komt van maar ben ik nu uit Afrika of ben ik... dat is niet belangrijk, krijg je dan te horen. Nee, geef ze gewoon wat mee. Want je hebt gewoon heel veel normen en waarden die ook inderdaad verbonden zijn aan Afrika. Ja? En aan je verleden. En natuurlijk, het Europees is ook heel belangrijk. Maar het klimaat in Europa verandert ook. Dus daar willen ze vaak... Welk klimaat heb je het nu? Het politieke klimaat? Het politieke klimaat. Het wordt steeds linkser, rechtser bedoel ik. Ja, het linkse gaat er een beetje vanaf. En dat betekent dus dat je wat harder moet knokken als je eigenlijk dus ergens anders vandaan komt. Ja. En dat moet je ze ook allemaal meegeven van we zijn wel hier, maar we komen ergens anders misschien inderdaad vandaan. En we zijn niet altijd even welkom. Je moet soms harder werken als je hier bent, maar ook daar waar je gaat zal je hard moeten werken. Ja, daar zal je ook moeten wennen aan hoe het cultuur daar in elkaar zit. En dat gaat alleen maar stapje voor stapje. Vertel ze de leuke dingen, vertel ze de spannende dingen. Laat ze dus niet alleen naar Suriname gaan, naar de stad, maar laat ze ook naar het binnenland gaan. Laat ze naar het land gaan ontdekken. In zo'n klein bootje, het binnenland in. Ja, ik heb het nog niet gedaan. Nou, ik zal je zeggen, het is fantastisch. Ik kan je zeggen dat ik hou niet van insecten. Insecten daar zijn heel groot, maar ik heb het gered. Ik word altijd zeeziek. Ik kan niet op het water, maar ik ben in het bootje geweest. En er is gewoon een wereld open gegaan voor mij. Ik heb mijn kinderen ook vorig jaar allemaal daar naartoe gebracht. En ik heb ze ook allemaal op het bootje gezet. En ik heb ze ook echt ons binnenland laten ontdekken. En onze watervallen. De beauty van het land heb ik ze laten zien. Maar wat ik het leukste vond, is dat ze zelf ook de opportunities zagen. Mooi. Ze zagen opportunities. En ik denk van dat is toch iets wat jij als ouders dan kan meegeven. Als je naar Suriname gaat met je kinderen, laat ze meer zien dan alleen maar de disco en de Biggie Poku feesten. Laat ze het land zien, laat ze de vruchten leren kennen. Want sommige mensen kennen alle blaadjes die er zijn en waarvoor ze zijn. Alle vruchten, alle verschillende soorten manja's. Eerlijk gezegd, ik wist nooit dat er zoveel verschillende waren, want dat heb ik niet meegekregen. Nee, maar wat ik jou hoor zeggen is, laat je kinderen zien de veelzijdigheid en de schoonheid van het thuisland, in dit geval Suriname in jouw geval. Laat ze dat zien, zodat ze zelf ook de eigen voor zichzelf zien welke mogelijkheden er zijn voor zichzelf. En dat ze het land in de volledigheid kunnen herkennen en kunnen bewonderen. Dank je wel, Dolores. Dank je wel voor de uitnodiging. Lieve mensen, bedankt voor het kijken naar Misani Yusani. En vergeet het niet, hè. Politieke maatschappij, dat ben jij, dat zijn wij. Tot de volgende keer.